Hi, ik ben Tom Lassing, beursbox.nl. Ik was niet van plan om een video te maken. Ik heb een vakantiedagje, maar ik heb hem toch maar besloten om te maken, want er is toch weer een nieuwe verrassing deze week. En de verrassing is deze keer dat de Verenigde Staten daadwerkelijk met een aantal B-2-bommenwerpers die bunkerbuster-bommen hebben ingezet op 3 doelen in Iran. En ze zeggen zelf dat het fantastisch is gegaan. Ja, dat is lastig te zien natuurlijk van een grote hoogte. Maar de Iraniërs zeggen dat het allemaal mislukt is. Dat laatste vind ik een domme zet van de Iraniërs. Als die nu hadden gezegd van, ja nee, het is helemaal gelukt, alles is vernietigd, dan was er geen reden geweest voor de Verenigde Staten en Israël om het nog een keer te proberen. Nu dat de Iraniërs hebben gezegd van nee hoor, het is nog bijna allemaal onbeschadigd, heb je natuurlijk grote kans dat ze het nog een keer proberen. En Iran is niet in staat gebleken om die vliegtuigen van Israël en de Verenigde Staten ook maar iets in de weg te leggen. Dus militair gezien, ik heb het al vaker gezegd, is Iran gewoon verslagen. Dan ga je nu met een communiqué komen dat je zegt, ja, we hebben amper schade op die atoomprogrammagebouwen. Gewoon niet slim van ze, maar ja, het is dan wel een communiqué wat is uitgegeven. De bommenwerpers zijn weer weg. Ze zijn niet geraakt. Ik weet niet of er op geschoten is, maar ze zijn in ieder geval niet geraakt. Het is een risico wat Trump heeft genomen. Trump heeft geen toestemming gevraagd aan het congres. Dit is een daad van oorlog, dan moet hij een toestemming voor vragen. Doet hij niet. Of dat nog gevolgen heeft, ik denk het niet. Maar het is wel een punt, zo hoort dat niet. Dan het punt, het is een hoog risico geweest vanwege het feit dat die bommenwerpers maar door 1 carriergroep gedekt werden. En door de Israëliërs natuurlijk. Maar zou het niet gelukt zijn, dan had de VS weinig slagkracht om het een vervolg te geven. Het is nu gelukt, dus het risico is weg. Maar ja, er was dus een extra risico, omdat je maar 1 carrier group in de omgeving had. De rest is, wat er nog aan onderweg is nog onderweg. Dus ja goed, ze hebben gewacht tot die eerste carrier group er was. Nou, en vervolgens zijn die vliegtuigen gekomen. Dan het laatste onderwerp waar ik het ook over wil hebben, dat is de NAVO-top in Den Haag. Trump heeft daar een bom onder gelegd. Die heeft namelijk aangegeven dat die 5% voor alle NAVO-landen geldt, behalve voor de VS. Nou, daarmee is die 5% die ook Rutte omarmd heeft, is natuurlijk nu weer helemaal losgeslagen. Dat gaan die landen niet doen. Dan denk ik bij mezelf, oké, maak er dan 3,5% van. En 1,5% is voor Oekraïne zolang die oorlog voortduurt. Dat zou een mooie manier zijn om te zeggen, oké, ga nu naar 5%. En als Amerika daarin niet meedoet, dan moeten ze zelf weten. Maar we houden een 3,5% aan om uiteindelijk dat leger van Europa sterker te maken. Wat deze stap van Trump heeft gedaan, is de positie van Rutte ondermijnen. Dat is nu pertinent het geval, want Rutte heeft die 5% ook omarmd. Nou zegt Amerika, dat doen we niet. Ja, dit is dus puur het spelletje van Trump. Je zet iedereen op een bepaalde plek en vervolgens ga je dat weer onderuit halen. Hij doet dat keer op keer en nu weer. En je hebt grote kans dat alleen hier al door de NAVO-top gewoon mislukt is. Het is al een hele korte NAVO-top. Normaal zijn er 3 vergaderingen, plenaire vergaderingen. Nu is er maar 1, om Trump vooral niet te moe te laten worden, want hij valt zo snel in slaap. Nu is er maar 1, maar eigenlijk vooraf heeft Trump dus nu al aangegeven van, ja, ik ga flink dwars liggen en ik ga zeggen dat wij niet hoeven, jullie wel. En ja, er is geen NAVO meer, althans geen NAVO met een VS. Het zijn allemaal redenen voor de VS om te zeggen, ja, nou, wij stoppen ermee. En daar moet de NAVO, de rest van de organisatie, rekening mee gaan houden, dat onder Trump de NAVO niet meer bestaat. Want Trump is gewoon een Rusland-fan en de NAVO is met name ingezet tegen Rusland. En ja, dat gaat hem natuurlijk dan niet worden. Het feit dat Trump eerst heeft gezegd 5% is nadelig voor Rusland. Want het houdt in dat Europa echt werkt aan een hoeveelheid wapens opbouwen waarmee ze daadwerkelijk Rusland tegen kunnen gaan houden. Dus mogelijk dat Poetin toch heeft ingefluisterd, joh, hou eens op met die 5%, want nu kan ik die wapenloop nooit winnen van Europa, want die hebben een veel grotere economie. Dus 5% in Europa is heel veel ten opzichte van de 40%
die Rusland nu in wapens stopt van haar economie. Maar het is maar een hele kleine economie. Dus vandaar dat misschien die 5% al weg is. Omdat Trump uit Moskou heeft gehoord, joh, dat moet je niet doen, want daar hebben we last van. Maar dat zullen we waarschijnlijk toch voorlopig niet weten. Taco Krasnov, dat wordt pas bekend als hij al lang en breed dood is, wat er allemaal mis is gegaan in dit verhaal. Dat is een van die geheimen. Net zoals de moordaanslag op Kennedy of de 9/11 aanslagen. Dat gaat heel lang duren. Eigenlijk moeten alle schuldigen overleden zijn en hun kinderen mogelijk ook. Dan pas gaat er bekend worden wat er daadwerkelijk gebeurd is. Ja, dat ga ik waarschijnlijk al niet meer meemaken. En misschien de jongste kijkers hier nog wel. Ja, het is niet anders. Zo werkt dat helaas in dat soort kringen. Daar wil ik het bij laten. Vond je de video interessant? Geef een duim. Heb je nog geen abonnement? Abonneer je dan op dit kanaal. En druk dan ook op het belletje, dan krijg je een notificatie als ik een volgende video gemaakt heb. Oftewel, je ziet in de feed dat ik een video heb gemaakt. Als je abonneert, kom ik ook vaker in de feed. Dus als je vaker video's van mij kijkt, is het handig om te abonneren. Het kost verder niks. Ga ook naar de website www.beursbox.nl. Schrijf daarin op de gratis nieuwsbrief. Dank voor het kijken. Houdoe.